Thuis is voor mij meer dan een plek. Thuis is de plek waar ik me op mijn gemak voel, waar ik mezelf kan wezen. Als ik thuis ben, dan lees ik graag een boekje. Even wat die verdoet. Thuis, daar speel ik ook graag even een mooie versie op de piano. Niet alleen bij mij op knol voel ik me thuis, maar ook op werk, waar ik wat lekkers te eten of te drinken voor mensen klok in zin en hem gezellig met ze kan praten. Als ik hem gezellig met mensen in het gras kan praten, dat vind ik pas echt mooi. En dan heb ik eigenlijk nog maar één ding te zeggen. Want wanneer val ik me nou echt thuis? Nou, als ik thuis ben, dan bak ik een lekker Sinterklaasje. Eet jullie er ook even lekker aan met me met?